Okay, die schijnt dat ik een keer dat gemaakt heb van een lector. En off he goes. Check it out. Yes. De laatste keer dat ik in de kerk was in 1940. Misschien is het weer een beetje tijd. Die kerk, man. Die man met die schuld. Dit is jouw schuld. Geef die erin. Piep, boep. Lucky, zet je hand in die deur. Wat zo? Bedankt. Hey, op, wat zo? Weer wat zo? Oh, dit is nou net gebeurd. Ja, klunk. Wat zo? Klunk. Dus. Zullen mij doen, misschien moe. Ach, een Game of Thrones, man. Radio, kom op. Lijkt me met een duik.